Hallo, vandaag welkom bij mij weer met een nieuw onderwerp. Een heel belangrijk onderwerp vind ik, burn-out. En ja, dit is een onderwerp die ik heel vaak behandel als een therapeut en ook als een arts, als arboarts. En ja, ik zie ook veel mensen met stress- en spanningsklachten, maar ook mensen met die echt een diagnose burn-out hebben. En dan komen allerlei verschillende thema's naar boven. En die thema's van mensen zijn ook anders. Maar vooral het gaat over dat je mentaal niet aan kan, dat je lichaam aangeeft dat het niet meer gaat. Want zeker als iemand is echt in burn-out, dan het lichaam zegt dat het niet meer kan. En als je daarvoor in het stadium bent, je hebt in het eerste stadium ook mentaal dat je denkt dat het niet gaat, dat het niet goed gaat, dat dingen anders moeten zijn, maar dat geef je niet aan, of als je aangeeft, dat wordt niet genoeg herkend of gewaardeerd. En, en dan op een bepaald moment dat jouw lichaam geeft aan dat het niet meer kan. Je hebt een of ander lichamelijk probleem, je hebt hoofdpijn, je hebt hartkloppingen, je hebt problemen met je maag- en darmstelsel. Je kan, denk maar aan een of andere auto-immuunziekte, alles kan gebeuren dat je lichaam aangeeft dat het niet gaat. En op dat moment kan je niet meer dan te respecteren jouw lichaam. Dat je moet ook rust nemen. En op dat moment, dan is het die stresssysteem van jouw lichaam eigenlijk of kapot of bijna kapot. En dan moet je gewoon rust nemen. En even kijken om alles weer op rij te zetten. Ja, maar dat is eigenlijk een beetje te laat. Want als jouw lichaam begint te voelen, ja, in eerste instantie het lichaam begint te voelen, dat negeren we gaan door. En je hebt hoofdpijn, je neemt paracetamol, je komt op werk. Je hebt misselijkheid, je neemt medicijn, je komt op werk. Je hebt koorts en ja, dan weer paracetamol en kom je op werk. Je weet het wel dat het niet gaat. Je hebt dezelfde werk. Je kan niet afronden in dezelfde tijd die je vroeger kon. Nu heb je meer tijd nodig. Dus je blijft langere tijd hangen met je werk. En uiteindelijk kun je ook niet slapen op tijd. En dan is je ontwikkeling in je slaapsysteem. Je kan niet slapen. Je hebt allerlei last van allerlei vage klachten. En dan gebeurt iets op werk, in je privé. En dat is het druppel. Dan kan je niet meer. En zo zijn de verhalen die meestal bij ons komen. En dat is zo herkenbaar voor mij, want ik heb zelf ook daar gezeten. Dus ik weet het wel hoe het gaat. Dus op een bepaald moment, toen ik van Pakistan naar hier kwam en 15 jaar geleden was ik helemaal bezig met mijn leven weer op orde te krijgen. Weer taal leren, weer cultuur begrijpen, weer examen doen. Uh, en op een bepaald moment was ik zo hard bezig om allerlei eisen te voldoen om toch weer als arts te kunnen werken. En tot op het moment dat ik begin feedback te krijgen, dat ik niet aanwezig ben, dat ik niet, hmm, dat ik meer mezelf moet zijn. Dat irriteerde mij. Dat irriteerde mij. Hoe kan ik mezelf zijn? Ik ben altijd mezelf. Maar dat snapte ik niet. Ik vroeg niet door. Hè, wat bedoelt de andere hiermee? En dan ook die feedback op mijn taal was zo'n gevoelig punt. Zo'n gevoelig punt. Want ik deed mijn best om taal te leren. En natuurlijk, het is niet mijn moedertaal, dus ik maak fouten. En als ik wat spontaner ben, dan fouten zijn meer. Dat was irritatiepunt. Dus het is niet dat ik gelijk in burn-out was, maar het was irritatie hier. Irritatie in mijn hoofd. En dat irritatie voelde ik in mijn lichaam. En dat geeft me het gevoel en emotie van verdriet. De verdriet is mijn bekende emotie. En boosheid op mezelf. Dat hoe komt dat ik niet goed ben of niet goed genoeg ben.
En dat herken ik ook bij andere mensen die bij mij komen. Ze zijn ook meestal zo erg boos op zichzelf dat het hun niet lukt. Oh, het is niet jouw fout. Je doet je best. Dat is jou niet gelukt. Dus ja, er moet een andere oplossing komen. Dus ja, ik heb de laatste keer van een van mijn klanten heel erg goede opmerking gehoord. Ze zei, ja, ik dacht dat deze dingen, die burn-out of depressie of deze mentale dingen, kwalen, die komen alleen maar bij andere mensen voor. Hè? Dus wij zijn gewoon beter, bij ons komt het niet voor. En zij was hoog opgeleid, hè? Dus opgeleid. Ze is iemand die heeft heel veel bereikt, hè? En, ook qua carrière. Maar toch, dan denk je gewoon alsof dat mij niet zou overkomen. En dat, nou, is geen garantie. Dat kan juist jou overkomen als je niet weet waar je mee bezig bent. En wat ik vandaag in deze video wil delen, want dit is echt een breed onderwerp. En ik weet het van mijn ervaring, dat de twee klanten met burn-out, twee mensen met burn-out, hun burn-out is niet hetzelfde. En hun herstelperiode is ook niet hetzelfde. Dus niet vergelijken. Want soms heb ik mensen in mijn spreekkamer en die zeggen, ja, weet je niet, we hebben burn-out. Dus denk maar na, hoe kunnen we ineens op werk komen? Ja, er is geen tijdlimiet. Ik kan niet zeggen, oké, je hebt burn-out en nu ga je 1 maand rusten of 6 maanden of 1 jaar. Het is zo verschillend bij verschillende mensen, afhankelijk van wat voor klachten ze hebben, hoe hun problematiek is. Daarom evalueer ik, en ook die andere mijn collega's ook, altijd mensen per persoon. En maken ze ook per persoon een andere aanpak. Dus, en dat is op maat. En wat ik vandaag wil meegeven is gewoon even kijken wat maakt dat je op dit punt bent gekomen. Dat je nadenkt, oh, heb ik burn-out of niet? Of misschien gaat het niet aan de goede kant. Dus dit is je intuïtie en neem het serieus. En kijk maar wat is jouw big why, zeg maar. Waarom je doet wat je doet. Dus dat is heel belangrijk, dat je weet waarom je doet wat je doet. Want wat we meestal doen, we zijn bezig met hoe gaan we dit allemaal doen en wat doen we allemaal. Dus wat doen we allemaal? Wat doen we allemaal is onze functieprofiel. Het is gewoon een voorwaarde van jou, van een vacature, dat je moet dit en dit doen. En dat is dat zijn jouw taken en als je dit goed doet, dan krijg je een salaris. En dat is wat je doet. En hoe je doet, dat is natuurlijk, dat is ook anders bij iedere persoon. Hè? Ook als dezelfde kennis, maar iedereen past op een andere manier toe. En dat is goed, want dat maakt het werk ook leuk, want iedereen doet het op eigen manier. Maar de why is zo belangrijk. En waarom was ik arts geworden op een bepaald moment? Begon ik mij af te vragen. Waarom was ik arts geworden? Want ik was gewoon van het begin af aan, ik wilde mensen helpen. Ik wilde mensen beter maken, beter voelen, zodat hun lichaam beter is, hun geest beter is. Dat ze goede gevoelens voor zichzelf hebben. En dat wil ik aan mensen geven. En dat geef ik ook aan mensen. Maar wat ik negeer is de hele belangrijke persoon. En dat persoon ben ik zelf. Dus wie zorgt voor mij? Dus op een bepaald moment, als je doorgaat met jouw passie en je negeert de belangrijke persoon die dat passie heeft, en dan loop je gevaar. Dan loop je gevaar om burn-out te raken. Dus er zijn veel dingen die hierover kan ik delen, maar de video is nu bijna 10 minuten. Dus misschien op een andere keer. Ja, als jullie toch weer willen begeleiding, dan kunnen jullie altijd 1-op-1 gesprek plannen. Online is mogelijk. Dus zorg goed voor jezelf. En geniet van jouw werk. Bye bye.